Zet je hem vast weten, het leven is duur. Dus 3 jaar geleden heb ik maar besloten om flink te sparren. Ik hier de tijd van weekend uitgaan en geld hoe de bar gooien wil gaan. Als mensen mij nou vragen wat mijn hobby is, dan zeg ik sparren. Ik ben dus echt een behoorlijk zuinig ventje geworden. Zou ik een personage in het Donald Duck wezen, dan wie ik zeer zeker Dagobert Duck. Van die eind, daar kun je van leren. Mat ik een kratje bier helly, dan ging ik vanzelfs naar de supermarkt waar het in de aanbieding is. Ik lever hier dan nog 2 lege kratjes in, stagehield en hoeg vaak maar €4 het kratje te betalen. De jongens is dat goedkope flesje bier echt het allerlekkerst. Als ik een cent besteed, dan moet het een zeer nuttige uitgave wijzen. Maar ding betel je wij het resultaat net van Sjen kennen, nou dat docht meestal zeer. Ik kreeg laatst een brief in de bus dat ik van mijn auto fijnstoftaslag betalen moet. Het is namelijk een oude diesel die dus nevens de oerhiet voor het milieu net zo vriendelijk is. En hij zou dus fijnstof uitstoten en omdat die auto van mij dat doet, moet ik meer betalen. Prima. Maar mooi dat milieu, daar moeten we natuurlijk wel voorzichtig mee wezen. Maar het milieu wordt er net beter van als ik de belasting meer betaal. Dan maakt het geld net beter. Ik wil dan krijg als Dagobert Duck redelijk op sternaat. Ik bel je morgen de garageman op, net van de APK, maar om mijn auto zo milieu-onvriendelijk mogelijk te maken. Want ja, daar betaal ik dan toch voor. Hij squat al de filters er maar uit. Hij doet maar aantapen, al de olie in de auto. En om mijn part diesel dat hoe datum is. En dan ging ik er goed gas aan in de eerste 12 versnelling. Zodat elk fijnstofje die in mijn auto zit eruit blaast wordt. En voor het idee, als ik onderwijs ben, steek ik echt een dikke sigaar aan. Maar ja, al gauw daarna dacht ik betaal je maar mooi en ik rijd zo lang in mijn auto onder aan is. Dat de auto zo lang mogelijk mooi gang is en dat er van mij geen naar je auto maken hoeft te worden. En dat is een milieuvriendelijke gedachte. Hetzelfde weer met het lidmaatschap van de AWB. Doe ik krijg lidmaat, moest ik €30 in het jaar betalen. Daar is nog hoe heen te komen. Maar ik kreeg vorige week een rekken en het weer €60 worden. Ont ik nog neer de AWB bellen hier, mijn auto let me ommers nooit in de steek, ik dus al betaald om deze mijn lidmaatschap aan te zetten. Want ja, een onzinnige uitgave is dan. Rijd ik de oren thuis, na het 10 uur jongens op de ring van Amsterdam, komt er in de display, stop, defect accu opladen. Ik moest dus, maar de stut tussen de poorten, de AWB bellen. Zij hebben mij geweldig goed geholpen en ik kon weer naar huis daar rijden. Ik heb onder het genot van een goedkoop biertje de factuur van de AWB dezelfde nacht betalen. Juist zo mijn auto door de APK-keuring kwam er net doorheen en om alles te herstellen moet er nogal wat vervangen worden. Het rent dan ook aardig in de papieren. Dus nu heb ik besloten om een fiets te kopen, want dan had ik heel door. Ja.